Maar wat een ontzettend gezoek dan in zo'n veld Ja. naar die drainagepijpen. Ja, Zonder kaarten. zonder kaarten, maar we hebben wel een hulpmiddel bij. Een wiggelroede. Een wiggelroede. Ja. Echt waar? Ja. Ja? Wel modern, hè? Het is niet zo'n Nou, het houten ziet er ook heel modern uit, inderdaad. Maar een wiggelroede, werkt dat? Ja, Ja? ja. Nou ja, hoe het exact werkt, kan ik je niet helemaal uitleggen. Maar het reageert op op stromend water. Ik wist al dat ze dat vroeger deden. Dat is natuurlijk een oud-Hollands of oud-Nederlands of oud-Limburgs gebruik. Wiggelroedelopers. Maar daar wordt natuurlijk vaak een beetje gekscherend over gedaan. Ja. Dat doe ik nu eigenlijk Ik ook. twijfelde ook of ik moest zeggen. Nou ja. Nou ja, die sloeg gewoon uit. Nou jij. ik. Hè? Wiggelroede lopen. Niks gebeurd. Nee, gebeurt Nog niet. een keer. Ik ga nog even terug. Het beste is als je hem echt in het kuiltje van je vinger laat hangen, zonder dat je met je duim erop duwt. Oké. Kijk, dan kun je hem steunen zonder dat je hem echt hoeft. Zodat je hem vasthoudt. Ja, Ja. oké. Ja, nu zijn ze vrij... Nu zijn ze echt los, hè? Ja. Nou ja. Nou ja, zeg. Ik vind dit echt... Ja, nu loop ik terug, de heuvel op, van het water af. Dan gaan ze weer rechtdoor. Nou, ik vind dit echt... jij vindt het... Ja. Magisch, hè?